Ik ben nu in Tokio, Japan, maar in kwart zijn we dit dus ik in Friesland. Het is alweer 2023. Wat giet het hier toch uit? Ik ben heel benieuwd wat ik dit hier al je beleven zal. Is ik wel leuk om daarover te fantaseren. Hoe ziet mijn leven er dit hier uit? Of ik zie je hier? Of nog gekker. Hoe ziet de water in het hier 2100 uit? Daar gaat het eens een plan praten over. Oké, de toekomst. Het hier 2100. Het wordt het nog wel even, maar hoe ziet dat hier eruit, denkst je? Ik denk heel luxe en zo. Hoe denkst dat we reizigen? Gaan we nog steeds op een fiets en maar een bus? Of gaat dat anders? Maar een vliegende auto, die wil ik nou ook maken. Zit het waarderoeren 28 hier nog hetzelfde uit? Dat denk ik, hoop ik wel. Ik denk gewoon precies hetzelfde of zo. Precies hetzelfde. Ja, misschien een beetje oors, maar ik denk wel ongeveer bijna hetzelfde. Zullen we oorbeesten eten, of insecten, of gekke planten? Ja, denk ik wel insecten en zo. Hoe zullen we dan wenjen? Bestiert Nederland nog wel? Ja, dat denk ik wel, maar ik denk dat het wel heel veel elektrisch is en zo. Zullen we insecten eten? Ja, ik wil een keer gaan. Echt? Wie de tjerken. En hoe probeer dat? Wel een beetje oors. Welkom bij het Frieske IJssel op Waasje 18 januari 2100. Nog een paar dagen en dan hoeven we net langer in de file te staan. Want dan zet in uw provincie de verkoop van de vlenende auto uiteen. We beginnen naar uw verslagjouwer Gijske junior in Azië. Ik sta hier nu in mijn hotelkamer en dit is mijn uitzicht. Vet, hè? Een vlenende auto is hetzelfde als een gewone auto, maar deze kan ik opstijgen, vlenen en landen. En daarom is het heel wichtig dat de bestuurder zowel een normaal rijbewijs heeft als een vleembrevet. En ik ben hier nu in Tokio, Japan, maar in kwart zijn we dit dus ik in Friesland. De gemiddelde Fries betelt nog maar €20 in het jaar van zijn energierekken. Dat blijkt uit nijcijfers van het Centraal Bureau van Energie. De oorzaak van de lege energiekosten van Sieburg had alles te krijgen met uw wc-bezitten. We plassen zitweg de energierekening naar beneden. Deze kost het net langer energie, het smiet juist energie op. Ik spruts mooi in de onderzoeker en hij laat het iets. Dit is de installatie waar het eigenlijk allemaal om draait. Hier komt urine binnen. Nou, urine, daar zit in feite organische stof in en daar zit stikstof in. En wat we hier hebben is een compartiment waar bacteriën die urine afbreken. Die stikstof komt vrij als ammoniak en de organische stof wordt elektriciteit uitgemaakt. Dus die bacteriën maken eigenlijk uit de verontreiniging in de urine maken ze de elektriciteit. Alle inwoners van Haas hadden na een ierziekje alweer een nieuwe wending voelen. In 2099 werd besloten dat Haas net langer beschermen voor de koers in het zeewater. En waar het pijnlijke besluit nam om afscheid te nemen van de havenstad. Het is intussen een ierling dat de bewoners van Haas verhuizen moesten naar hogere plakken van Friesland. Hier onder mij looit namelijk Haas. Door het stijgen in de zeewater en het besluit om de dikke net verderop te hegen, moesten ze namelijk verhuizen. Bizar. De vegetarisch printen hamburger is op het stuit de populairste snack van uw provincie. In de soortpatten van Nederland had eten in Pilfarm de vakker, maar in uw provincie wordt op het stuit het meeste eten printen. De kersen om de oren krijgen in dit restaurant een printen hamburger. En zo wordt er een volle meer eten printen. De ridder aan, de printen hamburger. Heerlijk. Dank voor die bijdrage. Verslagjouwer Gijske junior. Dan nog even het waar. Jood hien we een gewone winterdag met zo'n 16 graden. Morgen wordt het zo'n 17 graden en blijft het droog. Ontzag hier het nieuws van Waasje 18 januari 2100. Noffelijke jong.
Conclusie. Sagiet de takkomst er misschien wel iets in. Of misschien ik wel net. Dat weten we net. Dat zullen de tijd zeggen. Ik denk wel dat er wat voor is. Moois eten, het waar, de energie, het vervier. Ik ben benieuwd. Dan wie dit de planpraat voor deze week. Vergeet net te liken en te abonneren en een reactie daar te zetten. En dan zie ik je weer in de toekomst.